Dankzij de open en constructieve houding van iedereen hier aanwezig hebben wij vandaag een regeling kunnen ondertekenen. Die kan rekenen op draagvlak bij alle 4 de regeringen. En dat is een mooi resultaat waar we als Koninkrijk ook heel trots op mogen zijn. Niet alleen maar voor de regeringen, maar vooral voor de inwoners van het Koninkrijk. Voor ik kort inga op deze onderlinge regeling met de titel Samenwerken aan hervormingen, wil ik graag namens mijn collega's hier aanwezig kort terugblikken over waar we vandaan komen, om vooral ook het belang van vandaag nog verder te onderstrepen. De coronapandemie die in 2020 uitbrak, raakte het hele Koninkrijk hard. Maar de Caribische delen misschien wel het allermeest. Want door de afhankelijkheid van toerisme dreigden veel inwoners hun baan en daarmee hun inkomen kwijt te raken. De economische klap was voor de overheden op Aruba, Curaçao en Sint Maarten te groot om zelf te kunnen opvangen. En daarom sprong Nederland bij met noodhulp en met liquiditeitsleningen. Op deze manier konden Aruba, Curaçao en Sint Maarten aan hun financiële verplichtingen blijven voldoen en waren ze ook in staat om het lokale bedrijfsleven te helpen met steunmaatregelen. De pandemie, die natuurlijk ook verschrikkelijke gevolgen had voor mensen persoonlijk, legde ook een structureel probleem bloot. De kwetsbaarheid van de economieën van de Caribische landen voor externe schokken. En dat is niet onlogisch, omdat veel van de landen economisch gezien draaien op toerisme en ook klein zijn. De weerbaarheid van de economieën moet worden versterkt. En dat is vooral zodat we bij een volgende klap de inwoners, of de gevolgen voor de inwoners van het Caribisch deel van ons Koninkrijk, minder groot zullen zijn. Zowel Curaçao, Aruba en Sint Maarten, maar ook Nederland deelden de mening dat in de publieke sector van de eilanden hervormingen nodig waren. Zowel financiële, economische als sociale, maar ook hervormingen in het onderwijs, de zorg, het belastingstelsel en de rechtsstaat. Eind 2020 is met ieder van de Caribische landen overeenstemming bereikt over een pakket aan maatregelen die noodzakelijk was om die weerbaarheid te versterken. Die pakketten noemen we ook wel de landspakketten. De landen voeren al deze pakketten, de hervormingen, zelf uit. En Nederland ondersteunt met de tijdelijke werkorganisatie TWO. De rol die deze tijdelijke werkorganisatie zou vervullen als voorloper van een zelfstandig bestuursorgaan was toen de opzet. Het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, ook wel COHO genoemd. Het idee was dat er een consensusrijkswet zou komen met de COHO als toezichts- en hulporgaan. Maar nadat de 4 landen consensus hadden bereikt over de inhoud hiervan, is die Rijkswet in 2021 ingediend bij de parlementen, zowel de staten van de 3 eilanden als de Tweede Kamer. En met name ook de staten van de landen reageerden daar zeer kritisch op. De regeringen constateerden dat er eigenlijk op Aruba, Curaçao en Sint Maarten onvoldoende draagvlak was voor dit wetsvoorstel. Omdat de consensus tussen de 4 landen vereist is om een consensusrijkswet te maken, was het niet meer haalbaar om deze wet te laten doorgaan en moest worden gezocht naar een alternatief. Aruba, Curaçao en Sint Maarten hebben vervolgens het initiatief genomen in de loop van vorig jaar, in juni vorig jaar, om te komen tot een onderlinge regeling. Een regeling die voortborduurt op de constructieve samenwerking die in de afgelopen 2 jaar tot stand is gekomen tussen onze landen. Met deze onderlinge regeling die we vandaag tekenen, samenwerken aan hervormingen, wordt voortgebouwd op die samenwerking. De regeling is vooral gebaseerd op gelijkwaardigheid, gemeenschappelijkheid en eigenaarschap. En niet minder belangrijk, het is een samenwerking die gebaseerd is op wederzijds commitment. De regeringen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten committeren zich voor 4 jaar aan de uitvoering van hervormingen te werken. Nederland verbindt zich op haar beurt aan het bieden van de nodige ondersteuning daarbij. En dat gebeurt door het ter beschikking stellen van uitvoeringscapaciteit en financiële middelen. En dat is goed nieuws voor het hele Koninkrijk en zeker ook voor de inwoners van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Want wij zijn er alle van overtuigd dat deze hervormingen zullen bijdragen aan sterkere en weerbaardere samenlevingen. Dank u wel.